Mijn naam is Herbert-Jan Lekkerkerk. Ik zie een aantal gezichten die ik al eens eerder heb gezien, maar ook heel veel gezichten die voor mij nieuw zijn. Leer ik ook nog eens wat vandaag, in ieder geval nieuwe gezichten. Ik werk bij het Waterschapshuis, daar ben ik technisch manager. Je zou dat mogen vertalen met enterprise architect. Maar dat doe ik liever niet, omdat ik iets meer dingen daar te doen heb. Tot april van vorig jaar was ik bij het Informatiehuis Water informatiemanager. En aan mij de schone taak om in een uur en een kwartier het verhaal van drie mensen te vertellen. Jullie begrijpen al, er zit een zekere beperking aan. Namelijk dat ik van alles wel iets weet. Maar me nergens een echte expert op durf te noemen. Dus als jullie met hele diepe damo-vragen komen, dan heb je kans dat ik die gewoon meeneem en bij iemand anders ga neerleggen. Voor mijn beeld, ik ga niet jullie namen, die staan op tafel voor zover ik ze kan lezen. Maar wie is hier vanuit de Gishoek? Dat is ook gewoon om en om, hè? Bijna. Ah, bijna. En wie vanuit de inhoud? Moet er dan anderen zijn, toch? Op één na? Twijfelaar, oké. Dat geeft mij een beetje beeld vanuit welke hoek de vragen komen. Meer niet. Ik ga jullie er niet op vastpinnen verder. Aan mij de schone taak om jullie mee te nemen in een stukje datamanagement filosofie. Wat ik ga doen is een klein stukje theorie. En dat kleine stukje, nou ja, nagelang jullie vragen wordt dat meer of minder. Ik ben daar flexibel in. Roep ook gelijk als je een vraag hebt. Ik hou van die interactie. En anders dan ga ik hem proberen wat aan te zwengelen. Ook even kijkend, maar ik denk dat jullie daar de hele dag al wat meer hebben van gehoord over databeheer in het toetsproces. Kijken of we een soort van samenvatting, misschien een iets andere invalshoek kunnen doen. Ga kijken naar gegevens van buiten, de opslag van gegevens, het weer uitleveren. En nog even naar wat algemene zaken die je misschien zomaar uit het hoofd zou kunnen verliezen als je te veel de diepte induikt. Dus ik probeer eerst even een stapje terug te doen, even naar de theorie. En dan weer terug wat diepte in. En ik begin gewoon met een modelletje. Gewoon even helemaal terug naar de theorie. Het is een Nederlands modelletje over hoe je ICT organiseert. Iemand had ooit wel eens gezien of uitgespit dit modelletje? Ja? Nee? Ik zie sommigen ja, nee. Waar het eigenlijk op neerkomt is dat je, als je gaat kijken naar je ICT, moet je nadenken over je organisatie, je vraag en je aanbod. En aanbod in dit geval gaat over de diensten die er zijn, de vraag over wat je wil. En de organisatie, nou ja, uiteraard heb je iets nodig om het te kunnen uitvoeren. Dat zijn de verticale lijnen. Horizontaal moet je dat op strategisch, tactisch en operationeel niveau doen. Dan ga ik een hele gevaarlijke uitspraak doen. Ik ben soms wat kort door de bocht of zwart-wit, maar dat prikkelt meestal de discussie. De meeste organisaties zijn fantastisch in de operationele lijn. Daar gebeurt het werk. Dus we hebben gewoon het GIS-systeem ingeregeld, dat doet het. Dat draait op een netwerk en dat soort van doet het en... Dus op dat niveau, nou ja, als je een werkende organisatie hebt, meestal in orde. Tactisch niveau, nou, dat hangt er een beetje vanaf. Dat wordt wel eens ICT-volwassenheid genoemd. En strategisch niveau, waar doen we dit nu eigenlijk voor en wie staat ervoor en waar hebben we dit georganiseerd? Daar zit nog wel eens een uitdaging. Is het nog niet zwart-wit? Is dit nog niet zwart-wit? Oh. Nou, ik denk dat er komt nu komen er 10 mensen die zeggen, maar wij hebben dit gewoon allemaal keurig op alle 9 vlakjes ingeregeld. Weer teleurgesteld. Kom ik vanavond thuis en dan vraag ze me, wat heb je nou de hele dag gedaan? En zeg ik, normaal mensen teleurgesteld, maar dat gaat dan vandaag niet lukken. Vanwege de continuïteit en controle. Je kan er ook net iets anders naar kijken. En dan zit hier eigenlijk je vraagkant. En hier zit je aanbodkant. En wat je gaat zien is dat in je hele informatiebeheerproces we steeds met die schakels te maken hebben. Eigenlijk is dat hele datamanagement, dat kun je opknippen in kleinere stukjes. En dat is net hoe je het bekijkt. Maar als waterschap zit je in die hele keten. Er komt ergens data binnen en er gaat ergens data, ik noem het even uit. En dat kun je per proces doen, dat kun je per organisatie doen. Dat kun je over organisaties heen doen. Je kunt dit zo groot en zo klein maken als je wil. Maar waar het allemaal mee begint op de bovenlaag is dat je een strategie hebt. Dus ergens moet je weten waar je dit voor doet, waarom je het doet. En in jullie geval zit je een beetje tussen de vraag- en de aanbodstrategie in. Hè? Als we even het toetsproces kijken. Kan er ergens gegevens binnen, moet er ergens gegevens uit. Hoe ga je dat ertussenin regelen? Wat heb ik waarvoor nodig? Of deze is misschien wel veel krachtiger. Laat hem even inwerken. Eigenlijk begint databeheer hierbij.
Wie wil nu eigenlijk wat waarvoor hebben? En waarom? Dat is ook altijd een hele interessante vraag die daarbij hoort. Wie, wat, waarom? Of eigenlijk waarom, wat en hoe? Als je die drie vragen weet te beantwoorden, en bij voorkeur op alle drie die niveaus, nou, dan heb je je informatiestrategie, in feite je informatiebeheer, goed ingeregeld. Moet je nog wel een paar kleine detailtjes organiseren, die in de praktijk overigens het meeste geld blijken te kosten. Je kunt er ook op een andere manier naar kijken. Dit is die wie, wat, hoe, die ik net al aanstipte. Dit is hoe architecten kijken naar informatievoorziening. Architecten die delen de wereld ook al in 9+2 vlakken, noemen ze dat dan. Dit is ook een Nederlands standaard architectuurmodel. En ze lijken heel sterk op elkaar. Als je niet goed oplet, dan zou je bijna zeggen, het zijn dezelfde plaatjes die ik laat zien. Maar waar die van net echt over strategie en processen ging, gaat deze over de inhoud. Wat moet je op dat vlak organiseren? Hier staat wel organisatie, maar in feite staat hier de vraag van wie gaat nou eigenlijk waarover? Wie is er verantwoordelijk voor een bepaald proces? Wie is er verantwoordelijk voor die ICT-voorziening? Wie moet hier de gegevens leveren? De vraag vervolgens van, en wat krijg ik dan? Of wat ga ik doen? En tenslotte in de hoe, waar regel ik dat? Gebruik ik DAMAP? Gebruik ik mijn eigen database? Stop ik het in bestanden? De hoe-vraag. En daarna nog iets met beheer. Op een gegeven moment, het begon als een 9-vlaksmodel. En toen hadden mensen dat 1 keer gedaan en toen dachten ze dat ze klaar waren. Dat is een beetje het probleem met data management. Management zijn meestal dingen die je meer dan 1 keer moet doen. En dan op het eind, die werd als laatste toegevoegd. Oh ja, misschien is het ook wel handig als niet iedereen dan bij onze data kan. Ik denk dat dit een beetje het vlak is waarom we ons nu moeten begeven. Ik laat de techniek echt buiten beschouwing. Gegevensopslag raak ik wel, maar ik ga jullie niet vertellen hoe je het moet organiseren. Ik ga jullie wel vertellen welke middelen daarvoor in aanmerking zouden kunnen komen. Heb je het dan over data weer? Dan komt er altijd iemand zeuren over standaarden. Nou, dat was ik de afgelopen 10 jaar. Daar zit nu gelukkig iemand anders op. Dat is een hele ondankbare taak overigens, standaarden moeten uitdragen. Dat zijn van die dingen die zijn er wel en iedereen weet dat ze belangrijk zijn. En in de praktijk probeert iedereen ze zo hard mogelijk te negeren. Wereldberoemde uitspraak van iemand die heel erg met standaardisatie was. Hij zei, ik hou van standaarden. Er zijn er namelijk zoveel waar ik uit kan kiezen. Nou, dat is ongeveer het probleem met standaardisatie. Nou, als je nou naar standaarden gaat kijken, is het wel goed om even na te denken over waar hebben we het dan over en welke vind ik op welk moment belangrijk. En ik durf te beweren dat de minst gebruikte uiteindelijk de belangrijkste standaard is. Dat is namelijk die semantische. Wat betekent iets? Waar heb ik het over? Hele volkstammen kunnen zich daar jaren mee bezighouden en dan uiteindelijk achterkomen dat ze vanaf het begin in een soort van spraakverwarring zaten, maar allebei de kanten dachten dat ze het over hetzelfde hadden. Ken je dat? Gebeurt je vaak op feestjes ook. Overigens, hoe meer alcohol je hebt, hoe groter die kans is. Processtandaarden. Hoe doe je iets? Op welke manier doe je het? Nou, voor een deel is het WBI aan zich een processtandaard. Tuurlijk kun je daar keuzes in maken, maar er zit een soort van flow in. Je moet een aantal stappen doornemen. Die moet je straks met z'n allen doormaken. Iets met techniek. Dat is overigens de enige standaard die iedereen heel snel accepteert. Hè? Dus als iemand vraagt van hoe regel ik dat? Hoe? Dan gaat het altijd over de techniek. Dit is wat. Dit is hoe. En dat is heel simpel. Je komt met je telefoon, hè? Je moet stroom hebben. Dan is het wel fijn als dat geregeld is. En of je dan een ander merk telefoon hebt, dat is niet zo belangrijk meer, wordt steeds meer standaard. De laatste, rekenstandaarden. En ik hoorde net ook weer iets over reproduceerbaarheid. Rekenstandaarden zitten eigenlijk in dat laatste vakje. Als ik een heleboel mensen dezelfde data geef en ik geef ze allemaal dezelfde set handleidingen mee, komen ze dan met hetzelfde antwoord terug. Nou, dat hangt er vanaf hoe strak die standaarden zijn. Heb ik daar keuze in? Ik weet dat er rekenmodellen zijn die daar zo strak in zijn, dat je er inderdaad, als je dezelfde bak data er gewoon consequent elke keer ingooit, er aan de andere kant consequent hetzelfde antwoord uitkomt. Zwaar dichtgestandardiseerd. Nadeel is dat die uitzonderingen er vaak niet zo goed in passen. Nou, hoe meer uitzonderingen je hebt, hoe minder je kunt standaardiseren, hoe groter de kans is dat 2 personen met een ander antwoord komen met dezelfde uitgangspunten.
Maar goed, dan heb je als het goed is weer een processtandaard afgesproken over de manier waarop je vastlegt hoe je afwijkt van die rekenstandaard. Hey. Kortom, als je geen afspraken maakt, dan hoef je niet aan databeheer te beginnen. De enige vraag is welke afspraken? Welke zijn nou belangrijk voor het proces wat je doet? Jullie zullen merken dat ik meer vragen stel als antwoorden geven. Ja, ik kan jullie wel een receptenboekje geven, data management. En die zijn er ook gewoon. En het probleem is, die leest iedereen. En dan denk je, ja, ja. Maar uiteindelijk, je moet het toegepast op je eigen organisatie. En ik durf te beweren dat jullie allemaal hetzelfde probleem hebben, maar allemaal een andere organisatie hebben. Dus jullie zullen voor jezelf moeten bepalen welk van deze stappen specifiek belangrijk zijn voor de processen zoals jullie ze willen inrichten. Het enige wat ik durf te beweren is dat elk punt wat ik noem, daar zul je een uitspraak over moeten doen. Daar zul je over na moeten denken wat je gebruikt, hoe je het gebruikt, waarom je het gebruikt. En sommige krijg je cadeau. Hè? Als je PBI gebruikt, ja, dan kunnen we heel lang discussiëren over technische standaarden. Maar ik hoorde het kind zo net zeggen, en hij zit verderop ook in mijn presentatie. Daar zijn gewoon vaste manieren waarop je data erin moet stoppen. Hoef je niet leuk te vinden. En de werkelijkheid verandert er op korte termijn niet door. Dus ja, daar kunnen we lang over discussiëren. Het enige wat we ons moeten afvragen is, hoe gaan we data aangeleverd krijgen in zo'n standaard? Dan komen we weer bij die processen. Afijn. Dit was de theorie. Ik zal zo meteen proberen om hem wat concreter te maken voor dit specifieke proces. Datakwaliteit. Daar kan je hoofdpijn van krijgen. En wat ik je vooral dan niet adviseer, als je nu al hoofdpijn krijgt, is om die standaard te lezen. Aan de andere kant, als je wat met data moet, kan ik het je wel weer adviseren om toch een poging te wagen. Er is op dit moment in Nederland, hij is nog net niet af genoeg, anders had ik hem bij het lesmateriaal gedaan. Maar misschien kan ik met wateropleiding een afspraak maken dat hij alsnog beschikbaar komt. Maar ik weet dat er binnen de omgevingswet, ander thema, maar ook binnen de overheid, nu heel hard wordt gewerkt aan een inventarisatie van wat er allemaal op gebied van datakwaliteit is en hoe je die standaarden kunt gebruiken. Niet per se hoe je ze moet gebruiken. En daar staan al dit soort dingen nog iets meer in uitgelegd. Maar waar het op neerkomt is dat je als je op datakwaliteit gaat kijken, een hele trits aan aspecten krijgt die potentieel belangrijk zijn voor een dataset. En ik zeg bewust potentieel. Want als je in die standaard gaat kijken, dan kom je, ik geloof, 400 verschillende elementen tegen die je allemaal kunt gebruiken om een dataset mee te beschrijven. En als je ze kunt gebruiken, dan zullen er ook mensen zijn die ze willen gebruiken. Alleen ze alle 400 invullen, dat kon wel eens meer werk zijn als ze data verzamelen. En daarmee meer geld kosten en dan krijg je de vraag van, is dit nog zinvol wat we hier doen? De bovenste, nou ja, voor WBI, relevant? Volgens mij moeten we daar niet meer over nadenken, toch? Als we hem namelijk niet relevant vinden, krijgen we ruzie met de inspectie volgens mij uiteindelijk. Juistheid, is het gelijk aan de werkelijkheid? Oeh. Ja. Oké, maar we hebben het nu over data, hè? Ja, dat is interessant. Van is nou dat laatste ding, is dat data of nog niet? Sondering. Nee, een boring. Zou je willen dat een boring een goede weergave is van de werkelijkheid? Zou je dat willen natuurlijk. Dat is juist best belangrijk, toch? Dan moet je toch een soort van uitspraak doen over, is dit de goede plek? Lijkt het op wat er in de werkelijkheid is? Schematisatie? Is per definitie geen werkelijkheid, hè? Dus kun je de juistheid van een schematisatie beschrijven? Kon best wel eens ingewikkeld worden. Schematisatie is jouw film, zoveel mogelijk de juistheid van de werkelijkheid mee moeten geven. Als dat zo was, hadden we één schematisatie genoeg. En ik heb net gehoord, en die heb ik al vaker gehoord, dat je voor elk doel een andere schematisatie maakt. Dat is interessant, hou hem nog even vast. Compleetheid. Kun je compleet zijn? Nou, dat is een heel interessante. Stel dat je het sondeerbedrijf opdracht geeft om iedere 10 meter over een dijk, of iedere 50 of iedere 100 meter een sondering te zetten. En er mist er eentje.
Is dat belangrijk om te weten of niet? Eentje? Ja. Eentje maakt het wel uit. Oké. En als er twee missen? Ook niet. Oké, 10. Oké. Dus kennelijk moeten we er toch een uitspraak over doen, hè? Kijk je hoeveel procent dit van totaal. Ja, de grap is dat dit gaat over... Waar moet je een uitspraak over doen om te begrijpen wat je hebt gehad? Kortom, je geeft een opdracht aan iemand, er komt data terug. Als dit niet is beschreven, dan weet je dus niet of het 1, 2, 5, 10 of 100 zijn die missen. Of misschien wel 0. Dat is waar datakwaliteit over gaat. Wat moet ik nou beschrijven om te weten wat ik heb? En wanneer is dat belangrijk? Consistentie, hè? Komt het overeen met wat? Ik doe een sondering. Die doe ik 5 meter weg van een plek die kennelijk al in een basisregistratie zat. Nou, zou je verwachten dat die toch wel ongeveer hetzelfde is? Of niet? Is die dat ook? Heeft iemand daarnaar gekeken? Dit gaat niet om... Waar dit om gaat is, heb je gedaan, heb je dit gecheckt en heb je beschreven dat je het gecheckt hebt? Eigenlijk, er staat wel herleidbaarheid als onderdeel van datakwaliteit, maar je kunt ze ook omdraaien. Om herleidbaarheid goed te doen, moet je kennelijk over al deze dingen wat zeggen. Of om over datakwaliteit wat te zeggen, moet je iets over herleidbaarheid zeggen. Actueel? Relevant? Ja, wat is actueel, hè? Sondering van 10 jaar terug, kun je die gebruiken? Ja. Ja. Waterstand van 10 jaar terug. Ja, dat is inschatting. Maar je moet het wel weten. Dus actualiteit gaat over, heb ik opgeschreven hoe oud mijn gegevens zijn? Weet ik of ze nog van toepassing zijn? Actueel gaat niet per se over 10 jaar oud is slecht of van gisteren is beter. Actueel gaat weer over, past het bij het doel wat ik heb? En om dat te weten, moet je voor jezelf kunnen inschatten. Hoe oud mag het zijn en wanneer is dit gemeten? Je moet ergens vastleggen. Ja, en dan komen we een beetje bij wat meer procesafspraken. Toegankelijk. Wordt ook gezien als stukje datakwaliteit. Want als je wel weet dat het er is, maar het niet krijgt, kun je het niet gebruiken. Beschikbaar en overdraagbaar. Overdraagbaar komt meer op de techniek aan. Is het in zo'n vorm dat ik het kan oppakken en ergens anders kan hergebruiken? En dan liefst zo eenvoudig mogelijk enzovoort. Nou, dit zijn allemaal van die elementen die dan weer worden uitgewerkt in nog weer meer detaildingen. Totdat je helemaal, wat ik zei, jezelf helemaal gek kunt maken. Maar je zult over al deze zaken zul je naar moeten kijken en voor je dataset bedenken in relatie tot je toetsing. Is dit nou relevant om vast te leggen? Sowieso bij mijn brondata. Maar ik kan me ook voorstellen dat als je een beetje twijfel hebt bij een aantal van deze gegevens, dat ze ook prima onderdeel zijn van je logboek. Even voordat iedereen denkt dat je een laptop nodig hebt of een server om datamanagement te doen. Of informatiemanagement eigenlijk. Datamanagement, dat klinkt al alsof je echt gewoon een computer nodig hebt. Maar eigenlijk heb ik het hier gewoon over informatiemanagement. Soms is papier gewoon echt beter. Of beter, ja... Beter is ook weer zo'n subjectief woord. Maar er is papier beter. Enig idee. Maar er is papier een prima medium. Als je het aan zit. Nou ja, daar heb ik een heel mooi digitaal apparaat voor, maar... Ja, stel dat je de gegevens die je hebt de komende 100 jaar niet meer gaat aanraken. Het moet wel bewaard blijven. Maar je hebt het niet meer echt nodig. Het proces is gedaan, hè? Je doet het proces 1 keer en dan heb je het de komende 100 jaar niet meer nodig. Maar goed, iemand heeft wel gezegd dat het moet bewaard blijven. Lijkt papier me het meest ideale medium. Want ik weet zeker dat over 100 jaar alles wat je nu digitaal bedenkt, gegarandeerd niet meer werkt. Ik heb wat bij Rijkswaterstaat gedaan met heel veel metingen. En toen ik daar begon, eind jaren 90, was iemand op zoek naar een computer... van 20 jaar eerder, om de papierstroken die ze ooit hadden gedigitaliseerd, terug te kunnen lezen om historisch onderzoek mee te doen. Dat is een stukje datamanagement. Daarom zeg ik, datamanagement niet 1 keer doen. Dit was perfect geregeld, hè? Ze hadden keurig op elk tapeje, ze hadden een briefje op.
En daar stond actualiteit en al die dingen stonden er een soort van op. En dat lag gewoon keurig in een brandvrije kluis. Toegankelijk voor de mensen die erbij moesten. Dus had aan alle voorwaarden voldaan. Totdat iemand zei, nu heb ik het nodig. Ja, dan is de vraag, weet je dat vooraf? En wat moet je dan wel en niet digitaliseren? Maar op zich hoeft papier of digitaal papier geen verkeerde manier te zijn om data mee vast te leggen. Maar je moet je wel een aantal vragen stellen. Toegankelijkheid op papier is gewoon over het algemeen slecht. Zeker als het centraal moet. Want dan gaat het archief in. En archief zijn een soort van hele grote black box, is mijn ervaring. Daar kun je data wel heen, of gegevens wel heen brengen. Maar ze terugkrijgen is altijd een soort van, daar moet je overtuigingskracht voor hebben. Of het zoekalgoritme kennen, maar op de een of andere manier gaat dat bij mij vaak fout. Als het elke dag verandert, je gegeven, of elk jaar, is misschien papier ook niet zo'n best medium. Maar wat krijg je? Mensen maken afslagen, hè, van wat ze krijgen. Dus iemand heeft nog wel in zijn la het rapport liggen van 10 jaar terug. Dat weet ik vrij zeker, want ik heb een hele kast thuis staan vol met rapporten van 10 jaar terug. En wat doe ik als ik wat nodig heb? Ja, dan loop ik eerst naar die kast en dan staat dat rapport nog in. Dan staat keurig op dat het van 10 jaar terug is. Ja, weet ik veel dat het vorig jaar nog een keer is gedaan. Met digitale data kun je daar wat strakker op sturen. Als je ze heel veel nodig hebt, wat ik al zei, is digitaal misschien de beste oplossing. Overigens, als ik zeg digitaal, een PDF is bij mij ook papier, hè? Ik weet wel, dat die dingen kun je aan een e-mail vasthangen, maar een PDF is gewoon digitaal papier. Want die verandert ook niet meer als het goed is. Maar vooral, hè, denk na over wat het kost. Je kunt overal een fantastisch informatiesysteem achterbouwen. Echt waar, dat is, IT'ers vinden niks mooier als data gestructureerd vastleggen in hele mooie grote systemen. Schuldig. De vraag is, wat kost het en wat levert het op? Ik hoorde een mooi verhaal vanochtend van een collega. Die zijn vrouw werkt bij een drukkerij. En daar hadden ze een order en heel veel drukkerijen die bestellen papier, zeker als het speciale drukkerijen zijn, papier per opdracht. En die kregen een opdracht, deze dame die zat op de inkoop, werkvoorbereiding. En die kregen een opdracht en daar had ze speciaal papier voor nodig. Nee, een bestelling naar de papierfabriek of de papierhandel. En die kregen een mailtje terug van dat papier, hebben jullie al? Het bleek van een vorige opdracht, stond nog een pallet, hadden ze op een bijzondere locatie weggezet. En dat bleek in een spreadsheet te zitten van iemand, er stond keurig in van dat type papier, daar hebben we nog een pallet van staan. En deze dame dacht, haar man werkt in de IT, moeten we dat dan niet gaan automatiseren? Wat denken jullie? Moet je dit automatiseren? Het komt niet zo vaak voor, toch? Dat is een goede vraag. Hoe vaak gebeurt dit? Hoe vaak bestel je per ongeluk een extra pallet die je toch al had staan? En wat kost dan zo'n pallet? Ja. En als je het dan gaat automatiseren, wat is er mis met die spreadsheet? Wat was het probleem van die spreadsheet? Nou, kennelijk dat die bij iemand persoonlijk op zijn desktop stond, want dat de rest hem niet kon zien. Want dan hadden ze al even in die spreadsheet gekeken of er niet nog ergens een pallet van dat papier stond, toch? Een soort van datamanagement problemen. Pallets met papier en weten waar je ze hebt gelaten, is niet anders als bestanden die je hebt gekregen van iemand en je afvragen waar je die hebt gelaten. Dat kan dus gewoon in een spreadsheetje. Als iedereen er maar bij kan en je dat ding goed bijhoudt. Want als niemand hem bijhoudt, ja, dan heeft het geen zin. En als je dat inderdaad, zoals dat pallet papier, maar 1 keer in het jaar gebeurt dat je per ongeluk een pallet bestelt die je toch al had staan, dan kon het wel eens zijn dat die IT die je nodig hebt om dat echt netjes te automatiseren, voor alleen dit probleem, meer kost dan het oplevert. Wordt wel interessant, even terug naar dit voorbeeld van die drukkerij. Het is altijd fijn om over een ander zijn problemen te discussiëren. Dat maakt sommige problemen zo mooi inzichtelijk. Stel nou eens dat ze het hele inkoopproces en hun lijn met die papierhandelaar gewoon ook digitaal hadden opgezet. En de opdrachten gelijk konden doorsturen en gelijk richting de drukpers konden melden welk papier er was. Dan wordt digitalisering opeens veel interessanter. Dan zit het in een keten. Dan moet je met andere data gaan delen. En dan werkt zo'n spreadsheet op een bureaublad steeds minder goed. Maar er zit een soort van glijdende schaal in. Er is niet één antwoord. Maar dat had ik jullie al voorspeld. Ik geef geen oplossingen. Ik geef alleen maar dingen aan waar je over zou moeten nadenken. Ja, kom wel met een paar oplossingen hoor. Even kijken. Gissers. Nou, de helft ongeveer, hè. Dit noemen ze dan het GIS-proces.
Maar goed, als je in de monitoring werkt, hebben ze ook zo'n cirkel. Iedereen heeft zo'n cirkel, hè? Als het goed is. En wat zegt zo'n cirkel? Nou, in dit geval dat je ergens begint met gegevens verzamelen. Die moet je dan beheren. Als het goed is, ga je er ook wat mee doen, hè? Ga je ze analyseren. Dan ga je er een kaartje van maken of een rapport van maken. Maar uiteindelijk is dat rapport niet het einddoel. Dat einddoel gaat naar iemand die daar een besluit over neemt. Het zit ergens in een grotere keten. Dat besluit gaat de werkelijkheid aanpassen, meestal, of bewust niet. Maar stel dat hij de werkelijkheid gaat aanpassen, dan hebben we nieuwe data nodig en dan is de cirkel rond. Met die nieuwe data gaan we het proces weer in. En rond en rond en rond. Als je dit nou plot op een keringenproces, nou, laat ik sonderingen maar even als mooi voorbeeld houden. Ergens zit iemand gegevens in te winnen. Die gaan naar het waterschap. Die moeten we ergens vastleggen. Ik ga daar voor het gemak maar even vanuit dat jullie een product van het waterschapshuis gebruiken, DAMO. En nee, ik weet dat niet iedereen dat gebruikt, maar goed, ik moet toch ook iets doen om mijn werkgever af en toe te promoten. Dan gaat het WBI in. In feite die analyse tool. Dan ga je naar het waterveiligheidsportaal, waar een stukje presentatie in feite zit, een stukje rapportage. En dan heb ik de volgende stap hier niet in opgenomen. Maar dan mag iemand mij vertellen wat hier gebeurt. Dus HWP. En dan gaan we een dijk versterken en dan verandert de werkelijkheid. En dan gaan we nog een keer waarnemingen doen. En over 6 jaar of over 12 jaar doen we dat kringetje nog een keer. En nog een keer en tot in de eindigheid. Of tot de zeespiegel zoveel gestegen is dat we Nederland moeten verlaten met z'n allen. Maar in ieder geval één van die twee, net wat het eerste komt. Dan even dit onderste stukje van de ketenpak. Nou ja, dan zitten jullie daar redelijk centraal in, hè, als waterschap. Dus de eerste vraag die we ons moeten stellen is van wat krijg ik nou eigenlijk? Wat komt er bij mij binnen? Wat komt er aan de poort? De tweede is, waar stop ik dat dan heen? Hè? Waar leg ik dat vast? En de derde vraag is, hoe krijg ik het er weer uit? En net vroeg iemand me al, jij was dat, van hoe gebeurt het dan hier intern? Ja, die vraag moet je aan Kinsun vragen, dat weet ik niet. hoe gaat het dan van WBI naar het waterveiligheidsportaal? Nou, dat weten jullie inmiddels vast beter dan ik. Is dat iets waar je je druk over moet maken en allerlei dingen voor moet regelen? Precies, als het goed is niet. Dus daar ben ik maar van uitgegaan voor dit stukje van mijn verhaal. Als het goed is niet. Ja, wat ik al zei, dit is een iteratief proces. Hè? Dus het is niet één keer, dat zei Kinsun ook. Het kan zijn dat je erachter komt dat je meer data nodig hebt, gaat het proces opnieuw lopen, enzovoort, enzovoort. Wat ik wel weet is dat het heel veel gegevens gaan worden. Die je ergens netjes moet gaan opwegen. Gegevens van buiten. Wie stelt de vragen aan het sondeerbedrijf bij jullie? Wie geeft opdrachten? Was jij GIS of was jij business? Business. Ah, dat klinkt al als een waardeoordeel. Je dacht toch niet dat we dat de GIS'ers gaan laten doen, hè? Ja, inderdaad, uitspraak uit van een van de beoordelingen mede op ons te doen. Oké. Geldt dat bij iedereen zo? Ja, of soms de projectleider van die de contracten aangaat, de contractmanager. Oké. Okay. Bij ons is het vakspecialist meestal. Die moet wel heel erg meedenken. Ja. En hoeveel van deze gissers hier in de zaal hebben enige kennis van wat er dan aan opdrachten wordt weggezet? Nou, daar missen we nog wel. Oké. En wie wordt dan verondersteld uiteindelijk die data op een nette plek te gaan bewaren? De gisteren. Ja. Valt jullie ook iets op? Dat verdwijnt allemaal in de kast, hè? Oh, dat verdwijnt toch in de kast. Nou, dan gaat er niks fout misschien, hè? En op papier, zoals ik moet doen. Nou ga ik niet tornen aan de kennis die mensen, die de vakspecialisten dan wel vanuit het proces hebben. Want jullie weten perfect welke sonderingen je op welke condities tot op welke diepte nodig hebt. Dat leidt geen twijfel. Hebben jullie ook verstand van in welke vorm je dat het beste kunt vastleggen als die data terugkomt? We hebben er wel vast laten leggen in de standaard uitspraak.
Okay. We hebben er gisteren natuurlijk bij gevraagd om te helpen. Zoals scheidsrechter hebben we gevraagd om te helpen om een uitspraak te maken. En dat is gewoon een smart document waarop je uitvraagt en waarbij dan aangeeft wie de gegevens aanbrengt. Klinkt perfect. Dus alle waterschappen gebruiken zo'n document? Dat weet ik niet. Nou, gaan we even testen met de populatie die hier zit. Dus jullie hebben allemaal zo'n document, zo'n standaard uitspraak. Ai. Nee, waarom hebben we van mij wat zeggen? Ah ja, dat klinkt alsof er wat informatie te delen is. Waarom is dat zinvol? Nou, die gissers hebben inderdaad verstand van die dataformaten en wat wel werkt en wat niet werkt. En geloof me, als je ze genoeg tijd geeft en niet al te hard zeurt, krijgen ze elk dataformaat wat je aanlevert uiteindelijk wel in die database gepropt waar jullie het in willen hebben. Toch? Wat het kost en hoeveel er gevloekt wordt, dat zie je niet altijd. Maar meestal lukt het wel. Maar het zou handiger zijn om dat aan de voorkant te regelen. Dat is de technische kant van het verhaal. Dus welk formaat krijg ik op welke manier? Wat je ook moet afvragen is die datakwaliteitsdingen. Waren jullie je bewust van al die verschillende dingen die je mee terug zou willen krijgen, potentieel met zo'n uitvraag, dus bij die gegevensset? Overigens, gissers noemen dat over het algemeen de metadata die bij de dataset hoort, waarin dit soort dingen beschreven staan. Om die data goed vast te leggen en later ook te kunnen gebruiken, wil je dus allemaal van dat soort metadata-elementen weten. De grap is, nu we digitale data doen, staat niemand daar meer bij stil. Toen we vroeger kaarten uitwisselden en rapporten, als er geen datum op een rapport staat, stuurt iedereen het een soort van terug, hè? Kijk je daarna op voorblad, als er niet auteur staat en de datum en zo, dan is al snel een rapport niet goed genoeg en dan zeg je van doe het even nog een keer of wie het gemaakt heeft. En dan krijg ik altijd datasets. En dan, ik kom van origine uit hydrografie. Dus sonderen, daar weet ik iets van, maar ik ben dieptemetingen en hoogtemetingen gewend. Weet je wat je dan krijgt? Als je data vraagt? Dan krijg je een CSV met 3 kolommen. X, Y en Z. Dat zeggen, dat hoop je dan maar dat het X, Y en Z zijn. Want het eerste wat je dan doet is, dan zet je iets op de kaart. En dan kijk je of het binnen Nederland valt. Nou, als het binnen Nederland valt, zal het wel X, Y zijn. En dan die Z is altijd interessant. Ik kom uit de baggerwereld van origine. En daar zijn dieptes zijn positief naar beneden. Terwijl landmeters hoogtes positief doen omhoog. Maar dat weet je dus niet. Want je krijgt 3 kolommetjes. Dus als je daar niet over nadenkt, als je de vraag stelt, krijg je 3 kolommetjes terug. En als je geluk hebt, zit er een blaadje papier bij, of heeft iemand in de e-mail getypt wat hij had. En dan die e-mail die raakt natuurlijk los van dat bestand, hè? Want dat is dan de realiteit. Ja, ik geef hier de opdrachten niet, hè. Maar goed, misschien moet je er even over nadenken wat je dan nodig hebt van zo'n sondeerbedrijf, om dat zowel inhoudelijk als digitaal goed terug te krijgen. Hele interessante vraag is ook, wie controleert of het digitale bestand wel hetzelfde is als de papieren versie die je hebt gekregen van de sondering. Er werd wel een klein beetje hoe dat gaat, dan krijg je die digitale printen en dan kijk je op en dan kijk je of alle pieken en dergelijke een beetje op de goede plek zitten en of het er goed uitziet. En wie checkt nou of het digitale bestand wat erbij hoort hetzelfde eruit ziet? Checken jullie dat? Ik hoor hier een ja. Maar jullie waren al het beste jongetje van de klas? Nou, dat niet. En maar even, volgens mij valt hier wat te leren. Volgens mij hebben ze het best goed onder controle. Als je namelijk die check niet doet, wat is dan het risico? Een onvolledig product. Nou ja, wat doe je daarna met die sondeergegevens? We zijn nog niet bij puntje 3 natuurlijk in mijn plaatje, maar volgens mij gaan ze daarna het WB in, hè? Had je op papier gecheckt of het er goed uitzag. En dan stop je ze erin en dan kom je voor de, nou ja, enigszins verrassing dat ze niet matchen. Dan hoop ik altijd maar dat je dat papieren document nog ergens hebt en er weer tegenaan kunt leggen. En je kunt zien dat het ergens verschilt. En dat nog kunt corrigeren. Had je wel papier en digitaal document weer bij elkaar moeten houden. Gelukkig krijg je het in PDF tegenwoordig, dus de kans is best groot dat het bij elkaar in de buurt staat. Maar denk daarover na. Check data als ze binnenkomen. Dat is het beste moment. Als ze dan namelijk niet kloppen. Ja, 300 sonderingen moeten checken. Hoeveel heb je betaald voor 200-300 sonderingen? Ja. 2 ton. Oké. Okay. Hoe lang ben je bezig om 200-300 sonderingen te controleren? Ik ben nu de hele tijd een beetje doorwerkt, hè? Weet je? Ja, maar je krijgt zoveel data en het is gewoon mogelijk. Met weekenden. Nou, ik weet hoe het werkt. Je krijgt heel veel data. Maar je komt erop. Je gaat een keer ga je die controle doen, hè?
Ik ga er tenminste van uit voor het gemak dat als je 200 sonderingen bestelt, dat je ze ook alle 200 wil gebruiken. En niet maar 20. Want als je er maar 20 gebruikt, zou ik alleen die 20 controleren, maar dan zou ik ook die andere 180 gewoon afbestellen. Dus als je er 200 bestelt, komt er een moment dat je 200 sonderingen gaat gebruiken. Zodra je ze digitaal inleest, en ik ga er maar even vanuit dat je ze digitaal wil gebruiken, dan ga je die check toch doen. Dat kan alleen 10 jaar in de toekomst zijn. Of 5 jaar, of 2 jaar. En 2 jaar in de toekomst is de kans groot dat je geen flauw idee meer hebt waar de opdracht is gebleven. En wat je precies hebt gehad en of de bijzonderheden waren. En ja, ik realiseer me dat het werk is. Ja, het is een gigantisch werk. Je krijgt van 200 of zo. Maar, je krijgt iets van 20 of 30 en zo gaat het door. Dus, ja. Maar ik durf te voorspellen dat je dat werk per definitie een keer gaat doen. Wat je heel vaak voorkomt, hebben ze een heel mooi gefvuiltje. Het bordetje is goed beschreven, dat komt overeen. Maar de data die erbij hoort, en dan staat er een nulletje te veel in de coördinaat. En dan ligt hij opeens ergens in België of zo. Of, dan kom je tegen, dan moet je wel continueren. Kan je dat automatiseren? Je kunt dat dingen in automatiseren, dus je moet controleren. Maar mijn boodschap is dat er komt een moment dat je elk grefje, elk bestandje wat je hebt gehad, een keer hebt geanalyseerd. Een keer hebt bekeken op kwaliteit. En of dat nou is bij het gebruik, of dat je het ingenieursbureau laat doen en terug laat bellen en roepen van die data die klopt voor geen meter. Maar er komt een moment dat je die controle gaat doen. Dus die tijd ben je altijd kwijt. En dan zou ik ervoor kiezen om dat te doen op het moment dat de data binnenkomt. Want dat is het moment waarop ik nog niet betaald heb meestal. En mijn opdrachtgever kan bellen en kan zeggen, wat maak je me nou? Leg even al die nullen weer op, haal die er maar af en zorg dat het goed is. In plaats van dat je gisteren dat moet doen. Maar goed, nogmaals, tips en tricks. Ik ga zo meteen gewoon weer lekker naar huis en jullie moeten het doen. Ja. Ook een hele interessante. Als je nou een sondering laat doen, van wie is die? Heeft. Dus, weet je het zeker? Ja. Zat dat in jullie contract? Bij ons wel. Oké, okay. Nee, prima. De AWVO niet in? Ja. Nee, die heeft dat standaard erin zit. Ja. En er is een reden dat dat standaard in zit. Er gaat namelijk nog wel eens fout met ingenieursbureaus. Dus als je hun eigen voorwaarden accepteert, dan heb je meestal wel data gehad, maar die is niet altijd van jou. Let daarop. Maar inderdaad, in de standaard voorwaarden, als die artikelen niet worden uitgestreept en vervangen door anderen, dan is in principe degene die betaalt ook eigenaar van de data. Het gaat bij heel veel datasets trouwens per definitie vaak fout. Als je het niet zelf laat inwinnen, maar als je het van de markt haalt, dan blijkt het eigendom nog bij een ander te liggen. En dat gaat goed, totdat het fout gaat, en dan heb je opeens niks meer. Ik wist natuurlijk wel een klein beetje hoe de situatie erbij lag. Ik weet niet of jullie het onderzoek van het informatiehuis water kennen, ten aanzien van gegevens rondom waterkeringen, waterveiligheid in het algemeen. De gissers zullen het misschien wel gezien hebben. Maar er is een hele enquête geweest waarin een aantal vragen zijn gesteld. Eén van die vragen, inmiddels is die 2 jaar terug? 3 jaar terug? 2 jaar terug, ja. Dus de wereld kan veranderd zijn. Maar is er nou een procedure voor de borging van de kwaliteit van de data? Dan zie je dat bij basisgegevens gaat het eigenlijk best aardig, hè? De helft. Veld- en inspectiegegevens. De helft zegt ja op een andere wijze, maar niet via een protocol. Dat is even interessant, hoe dan wel. Voor gegevensbeheer, ja op een andere wijze, maar heel weinig protocollen. Dus er is heel weinig uniformiteit. De vraag is dat alleen binnen de organisatie? Is dat binnen een afdeling? Denk erover na met al die punten van net, hè? Hoe wil je dat organiseren? En dan realiseer ik me ook dat organiseren gaat geld kosten. Je moet het namelijk 1 keer doen. Aan de andere kant, ik denk dat jullie standaard voorschrift, daar heb je 1 keer over nagedacht. En sindsdien doet iedereen die een opdracht verleent, die denkt niet eens na. Die pakt, neem ik aan, die standaard voorschriften, die gaan erachter en dit is hem. Althans, bijna allemaal. Nou ja. Hoe lang duren jullie het al? Nou, dat gaat in de 3 jaar. Alleen er zijn nog 6 afdelingen die zeg maar helpen om zelf werken. Bijvoorbeeld de dijkverzekeringsperiode voor primaire keringen, dat is gewoon heel lastig, want dat wordt ook door bureaus gedaan, wat je zegt. En die bureaus die vragen informatie op, die kunnen ermee rekenen. En als je dat dan moet delen, en je hebt die voorschriften niet goed meegestuurd,
ja, dan, en daar wordt het ook niet goed gecontroleerd. Hè? Dus als het centraal via een afdeling waar ik voor werk, dat wil niet zeggen dat ik heel goed wist. Maar of vanuit de versterking van de regionale regeringen gaat het echt wel goed. Ja, maar je ziet gewoon bij de HWB-projecten dat dat toch lastig wordt. En dat heb je te maken met, het moet weer allemaal aangepast worden. Dat is niet tegenover staat. Dus dan is het niet. Die processen lopen anders. Ja. Dat kan er ook mee te maken hebben. Maar goed, vaak wel. Vaak zonder er maar na te denken. Dat is een eenmalige investering die je hebt gedaan. Je bent er nog niet, hè? Dat is ook wat je zegt. Nou, dat zal een kwestie van deels tijd zijn, deels ook een organisatie die het wil. Hè? Ik zeg altijd, als de organisatie niet wil, dan kun je regelen wat je wil, maar dan blijft het zoals nu is. Ergens moet je mensen meekrijgen, want je moet over afdelingen binnen de organisatie heen gaan werken. Maar goed, even om jullie mee te geven wat er geregeld is. Wat ik zelf al een hele schokkende vind, eigenlijk, maar misschien is WBI begint dat inmiddels te veranderen, is deze. Afspraken over hoe we gegevens verwerken. Ik vroeg net over reproduceerbaarheid en bureaus van buiten. Maar als ik dit lees, dan is zelfs de kans groot dat als ik hem aan 3 verschillende gissers geef binnen de eigen afdeling, dat ik een ander antwoord krijg. Goed. Niet te lang bij stilstaan. Data delen. Daar hebben we met z'n allen een standaard voor afgesproken. De ACWO-standaard. Wie had er wel eens van gehoord? Oh, dat is best een hele goede score. Nou goed, dan ga ik niet vragen wie hem gebruikt. Ken Sun refereerde er ook al aan. Er is een standaard gemaakt voor waterveiligheid. Daarmee kun je waterveiligheidsdata uitwisselen. Eigenlijk heb je geen keus. Hij staat namelijk op wat dan heet de lijst met open standaarden. Pas toe of leg uit heet dat. Dat betekent dat elke overheid zich heeft gecommitteerd aan standaarden die op die lijst staan te hergebruiken bij het ontwikkelen van software. Als je nou heel kritisch bent, dan is de vraag, wat is er misgegaan bij het WBI? Nou, zoals Kinsun al aangaf, daar zit een faseverschil in. Ik geloof hem zo dat als hij zegt dat het gaat komen, dus ik ben alleen benieuwd wanneer. Maar die vraag die ga ik niet beantwoorden. Wat daarin zit, is een setje standaarden voor keringen en metingen. Voor jullie beelden, keringen. Ik kom niet uit het proces, ik kom vanuit data. Dus vanuit het proces zeg je van ja, sondering is gewoon onderdeel van keringen, toch? Of niet? Ja. Ja. Nou, helaas, vanuit datamanagement zien we dat net even anders. En dat heeft te maken met de echt geo-georiënteerde gegevens. Dat zit echt in keringen. Denk aan bekleding, alles wat je in je leg- en beheerregister stopt, zeg maar. En metingen aan zich, die gewoon complex zijn in alle details die erin zitten. Daar zit heel veel bijzondere informatie achter. Dus metingen en keringen zijn een soort van 2 verschillende dingen die natuurlijk wel heel veel met elkaar te maken hebben. Maar sondering valt in standaardisatietermen onder de categorie metingen. Terwijl de ligging of de bekleding of dat soort zaken onder het noemertje keringen valt. Dat is wel handig te weten, dus als je gaat opzoeken, dan moet je even naar beide kijken. De sonderingen er ook in, waterkwaliteit overigens ook, enzovoort, enzovoort. Die standaarden zijn allemaal afgestemd met andere standaarden in de buitenwereld. Als het gaat over metingen bijvoorbeeld, SIKB, is dat een bekende term? Net niet, hè? Die doen wel heel veel met boringen, maar dat zijn net die andere boringen, dat is allemaal kwaliteit. Maar goed, die doen heel veel voor kwaliteit. Vergelijkbare standaarden. Ja, meer informatie bij het informatiehuiswater. Ik ga hier niet heel diep op in. Met de reden dat het belangrijkste deel van ACWO is verwerkt in DAMO, waar ik iets meer op inga qua inhoud. Dat delen daarvan in WBI zijn gebruikt om mee te definiëren. Alleen de uitwisselformaten zelf zit net even een andere grondslag aan. Dus ik ga deze standaard niet uitpluizen, doe ik via een andere route. Vastleggen. Goed, zijn jullie er klaar voor? Ik heb weer zo'n plaatje uit die quickscan uit 2015. Dit is het applicatielandschap voor keringen. Zelfde inventarisatie. Welke software gebruiken jullie voor welk proces? De enige rode draad of blauwe draad is dat iedereen ArcGIS voor ongeveer alles gebruikt. Nou ja, wat zegt dat? Dat je Word in je hele organisatie hebt ingevoerd omdat je brieven wilt typen. Ja, ArcGIS is gewoon een soort van standaard geo-tool voor degenen die het nog niet wisten. En dan... Daar zit wel heel veel functionaliteit in.
Ja, Word ook. Vroeger moest je allemaal maatwerk maken. Dat weet ik. Maar dan nog, het is een soort van generiek ding. Je kunt geen toetsing doen in ArcGIS. Nee. Nee. Toch wat anders voor nodig. Hele verrassende, Excel, hè? Staat hier. Wordt ook nog best vaak gebruikt. En wat om gaat is dat er heel veel applicaties zijn waar dus potentieel data in kan zitten. En de vraag is of als je nou met databeheer bezig bent, waar je die data laat. Is dan de applicatie waarin je toetsing doet bijvoorbeeld de meest handige plek om ook je data in achter te laten? Soms misschien wel. En in de praktijk denk ik dat heel veel mensen dat als het hulpmiddel vinden. Want vaak hebben die applicaties ook een database erbij, kun je ze instoppen. Interessante vraag is weer, moet je de data hergebruiken of niet? En wie moet er dan bij kunnen en waar draait die applicatie? Veel applicaties zijn standalone, die draaien op je eigen computer. Waar staat die database dan? Kan een ander erbij? Kan die de data hergebruiken? En ik heb heel veel manieren naar kijken. Als ik daarnaar kijk vanuit een wat iets grotere afstand, denk ik dat we over een aantal soorten gegevens hebben. En ergens hebben we een set gegevens waar je gewoon niet omheen komt, die je nodig hebt voor allerlei wettelijke taken. Die horen eigenlijk wat mij betreft niet in applicaties beheerd te worden. Althans, applicaties, ArcGIS kun je ze prima in beheren, maar zorg dat ze dan in een database zitten waar iedereen bij kan of die iedereen kan hergebruiken. Iedereen is weer een heel groot woord. Als je de gisteren moet vragen om de data eruit te halen, vind ik dat nog steeds dat iedereen het kan hergebruiken. Dan zie je dat over waterschappen heen hebben we ook nog een soort van grootste gemene delerset. Data die we met z'n allen nodig hebben. Die we vaak ook met elkaar delen of die we willen vergelijken. Denk aan bedrijfsvergelijkingen en dat soort zaken. Heb je die verkering eigenlijk ook bedrijfsvergelijkingen? Nee, hè? Wordt aan gewerkt. Oké. Ik weet dat de zuiveraars die doen dat echt al, ik weet niet hoe lang. Maar dan kom je met dit soort zaken. En dan hebben we nog, extra gegevens. Waar je afspraken over zou kunnen maken met z'n allen, die je zou kunnen delen. Maar die we in veel gevallen nog heel erg specifiek beetpakken. Als je nou kijkt naar DAMO, daar moest ik toch naartoe een keer, dus dit is mijn bruggetje. Dan gaat dat over dit soort gegevens. Dus over de wettelijke en de gezamenlijk te delen. WBI is zo'n gezamenlijke te delen set. Interessante vraag is overigens of WBI-gegevens wettelijk verplicht zijn. Of een soort van gezamenlijkheid die we hebben. Nee, ik hoef geen antwoord. Want dat maakt mij niet uit. De boodschap is dat we ze echt nodig hebben om ons proces te kunnen doen. Goed, AQUO was ongeveer de helft van de zaal. DAMO? Dat is minder. Nou, dan ga ik bij IAW vertellen dat ze goed werk doen. En bij het waterschaphuis dat ze nog iets beter moeten communiceren. DAMO is datamodel. En als je een beetje uit de IT komt, datamodel, daar heeft iedereen een soort van beeld bij. Maar het beeld wat bij DAMO hoort, is dat zowel een logisch als een technisch datamodel is. En wat betekent logisch datamodel? Nou, een logisch model betekent dat je beschrijft welke objecten, welke dingen we buiten herkennen, hoe we ze definiëren. Maar eigenlijk kun je daar niks mee. Ja, je hebt een soort van, DAMO kent bijvoorbeeld objectenhandboek. Als je daarna gaat kijken, het objectenhandboek, dat is gewoon een plaatjesboek. Allemaal objecten, brug, waterkering, en er staat een plaatje onder. Buiten het veld kun je zien wat een waterkering is. En dan staat er nog een lijstje bij met eigenschappen die we met z'n allen als belangrijk hebben bestempeld. Welk type bekleding, hoe hoog, enzovoort. Maar daar kun je niks mee behalve die objecten herkennen. Vandaar ook die semantiek. Wil je ze kunnen vastleggen, heb je daar een implementatie voor nodig, een database. DAMO kent ook een database die erbij meekomt, althans als je deelneemt aan het DAMO-traject en op 1A doen alle waterschappen dat, krijg je dat. Kun je Oracle-database mee maken, die kun je dan weer met ArcGIS beheren en daar kun je data in kwijt. Wat ze allemaal niet regelen is hoe je data erin en eruit krijgt, althans niet op dit moment. Dus je krijgt gewoon een database, daar kun je data in stoppen, maar hoe je het erin moet stoppen, via ArcGIS. Je kunt het met ArcGIS beheren. Maar er zitten niet heel veel toeters en bellen aan. Je kunt er geen profielen mee tekenen. Dus het is echt een bak. Even denk weer aan terug naar ouderwets databeheer. Het is gewoon je archiefkast die je bestelt. Die kun je open doen en daar zitten laadjes in.
En die laadjes hebben ook allemaal netjes een naampje, zodat je weet welk document je waar moet opbergen. Maar verder zit er geen intelligentie achter dan dat. Vraag eens of dat erg is. Dit is een objectenhandboek. Dit is dan het voorbeeld voor brug, of voor kunstwerk in dit geval. Maakt weer gebruik van dat IMWA wat we net zagen. Kintsun refereerde al aan basisregistraties. BGT is inmiddels denk ik een soort van bekend iets. Basisregistratie, grootschalige topografie. Ik zie nog wat twijfel. Basisregistratie, grootschalige topografie is dé 1 op 1000 kaart ongeveer. 1 op 10.000 kaart, afhankelijk van waar je zit in Nederland. Van Nederland, daar zitten al die objecten zijn daarin opgenomen. Behalve waterkeringen, overigens. Want zei men, wat zijn waterkeringen? Nou, ze hadden wel een punt. Want wat is nou een waterkering? Ja, het is een functioneel gebied. En wat betekent dat het een functioneel gebied is? Nou, dat het geen eigen object is. Een waterkering is een hele stapel objecten die een functie hebben. En die functie is water tegenhouden. Dus in de BGT zitten die niet op die manier. Dat hebben we dus in de IMWA, standaard voor het waterbeheer, wel geregeld. Want ja, waterkeringen blijken toch redelijk belangrijk te zijn als je bij een waterschap werkt. Maar goed, op landelijk niveau onderkent men dus geen waterkeringen als objecten. Wat je dan in DAMO krijgt is allerlei informatie. Om jullie een beeld te geven, hoe verhoudt dat zich allemaal tot elkaar? Nou, als je als waterschap dit aan informatie verzamelt over je waterkeringen, dan gaat ongeveer dit in DAMO op dit moment. Niet metingen, dit gaat over die waterkeringen. Metingen kom ik straks op terug. Waterschappen breiden dat uit. Daar zetten ze een soort van extra kop op. Dat kan. Daar zijn afspraken voor. IMWA pakt daar een stukje van mee. En de BGT zit daar weer een stukje in. Dat is ongeveer hoe die zich tot elkaar verhouden. Mensen vragen wel eens van, waarom moet ik nog DAMO als ik al dat heb geregeld? Of waarom moet ik daar rekening mee houden en waarom noemen we niet de BGT? Nou, dit is het verhaal. Als je alleen de BGT doet, dan kom je voor WBI heel bedrogen uit. Doe je ACO of IMWA, dan ga je best de goede kant op voor het WBI. Als het goed is, moet je dan alles kunnen doen. Ben je dan ook voor je zorgplicht klaar? Nou, waarschijnlijk niet. Dan heb je nog wat meer nodig. En zo zie je dat dat steeds iets meer wordt, in iets meer wordt. En er is altijd informatie die je niet in zo'n database krijgt. Dus er is altijd meer informatie binnen je organisatie aanwezig dan je in de database zult aantreffen. Gewoon om je een beetje een beeld te geven. Nou, wat zitten dan in DAMO-keringen? Al deze objecten. Dus wat hebben we? Waterkeringstelsels, de kering zelf, in verschillende varianten. Kunstwerken. De bijzondere waterkerende constructies en de niet-waterkerende objecten. Die kun je allemaal vastleggen. Met als het goed is de eigenschappen die je nodig hebt om het WBI van informatie te voorzien. Maar ook om aan je legger- en beheerregister te kunnen voldoen. Lukt dat niet, dan hoort er een beheerproces bij DAMO en dan ga je naar de beheerder. En dan zeg je, ik mis nog een eigenschap en dan... Nou, ontstaat er een werkgroep en die besluit of dat wel of niet wordt toegevoegd. Meestal is het antwoord ja en dan wordt hij toegevoegd en dan komt hij in de volgende versie terug. Als je dan kijkt naar de kering zelf, wat kun je dan vastleggen? Bekledingstype met allerlei eigenschappen, teenbestortingen. Je kunt iets doen met de zoneringen, wat representatieve punten daarin. In feite, als het goed is, zouden alle gegevens zoals we die kennen, die voor het WBI nodig zijn, een plek moeten hebben gekregen hierin. Als het gaat om de eigenschappen van de kering. Blijf het maar herhalen. Metingen is een heel ander verhaal. Kom ik zo op terug. Tot zover. Een soort van helder? Die wisten jullie al of niet? Deze wel eens gezien? Kun je hiermee? Oké, wat kun je hiermee? De onderlinge relaties tussen verschillende objecten. Ja. Wat je ziet, hè, is dat deze platen, ik zeg altijd, die zijn wel mooi, die hangen vaker aan de muur dan die andere. Maar hier zie je niet echt aan wat er in DAMO past en hoe dat zich verhoudt. Dit is het logisch model van DAMO. Hier staat in feite in welke informatie je op welke plek kunt vastleggen. Hier zijn varianten van op internet waar je op kunt klikken en dan krijg je weer dat objectenhandboek erachter met al die details en dan weet je precies wat je kunt vastleggen. Er zit wel een kleine beperking aan. Ik had het daar vanochtend nog over. Wat hier echt mist.
is de mapping tussen wat er nou waar in DAMO zit en wat je waar in het WBI gebruikt. Alle parameters zijn destijds afgelopen en zoveel mogelijk opgenomen waar ze pasten. Maar de plek waar ze terecht zijn gekomen is niet altijd goed gedocumenteerd. Even over herleidbaarheid gesproken. Zelfs als je standaarden maakt, is herleidbaarheid nog best een uitdaging dus. We weten wel dat het eigenlijk nog zou moeten gebeuren. Wat heb je dan? Nou, DAMO, dat logische ding, die plaat die we net zagen, die vertelt je welke objecten je waarvoor nodig hebt. In feite leg je daarmee ook vast de gegevens die je nodig hebt voor je uitwisseling. Alleen wat je dus niet krijgt is die exacte mapping. Wat moet nou van waar naar waar? Aandachtspunt. En die stekker is er niet. Eigenlijk wat ik je heb gegeven is een heel groot zwart gat. Nou, zo erg is het niet als je gewoon een beetje met ArcGIS overweg kunt en weet je met de tooling eromheen kom je een heel eind. Maar in feite heb je een opslagmiddel gekregen. Data erin, data eruit, moet je nog wat aandacht aan besteden. Wat je dus ook niet krijgt is die mapping daar naartoe. Even terug naar de technische variant. Volwaterschappers hier gebruiken GeoNIS van de gissers. Daar zit er eentje, daar zit er eentje. Nou, valt mee. Wie is er hier van Scheldestromen? Rijn en IJssel. Ja, dat is ook GeoNIS. En wie van hun zijn naast? Ook niemand? Nou, dan zijn de rest hier daar maar waterschappen. Soms zit de wereld heel simpel in elkaar. Ja, we kennen in Nederland drie smaken. Je hebt GeoNIS, je hebt DAMO of je doet het zelf. En daar zijn er twee van, waterschappen die dat doen. Betekent dat je allemaal, als het goed is, dit in huis hebt. De vraag is of je het gebruikt en hoe je het gebruikt. De GeoNIS waterschappen, even voor de helderheid, die gebruiken niet het fysieke DAMO. Die hebben geen, alhoewel ik hoor inmiddels stemmen dat ook daar de vraag is om het uit te leveren. Wat die wel hebben gekregen en waar ze ook aan meedoen, is dat die platen, dus ze weten precies welke objecten ze nodig hebben, alleen het zit in een andere database. Het zit namelijk in de GeoNIS database. Daar heb ik geen problemen mee. Niet zeggen tegen onze omgevingsmanager, want die vindt het altijd vervelend als mensen niet onze producten gebruiken. Maar goed, dat is weer databeheer, je moet kiezen wat het beste past. Maar je hebt dus twee manieren om te implementeren. Je kunt kijken naar de plaat en je kunt je eigen database daarmee construeren of laten construeren. Of je kiest voor een DAMO-database zoals die uit de doos komt. Dit was het verhaal wat ik daarbij... Betekent wel dat je dus zelf moet zorgen dat je die vertaling regelt, ook naar het WBI. Dus je kunt wel weten wat je nodig hebt, maar dat wil niet zeggen dat je ook weet waar je het hebt gelaten. Dan kom je weer op het verhaal van op welke plek sla je wat op. Als je het als database doet... En eigenlijk de meest gebruikte, onlangs een klein onderzoekje gedaan, is DAMO als standalone. Dat betekent ArcGIS met DAMO. Wel een centrale database. Waar dan het beheer in gedaan wordt. Dan kun je dus DAMO gebruiken om al je referentiegegevens over je kering in vast te leggen, te beheren. Als het goed is, zit daar een heel stuk van die herleidbaarheid aan. Als je tenminste netjes alle opties uit de installatiehandleiding hebt aangezet. Zoals versiebeheer en allemaal van dat soort dingen. Dan ben je met je herleidbaarheid een heel eind op streek. Want dan gaat je database bijhouden of bijvoorbeeld de kering van ligging verandert. Of dat je een ander materiaal hebt of al dat soort dingen. Dat krijg je cadeau. Punt is, we hadden hier nog steeds geen stekkers op, dus daar moet je wat mee. Maar goed, zo kan het ook, hè. Voor jullie beeld, dit is een echte foto. Deze is niet getrukt. Dit was bij een Rijkswaterstaatdienst. Dit waren de lodingen, het lodingenarchief wat ze daar hadden. In al die klappen zitten de blaadjes papier waarop staat welk van deze cd-rommetjes welke data betreft. Om jullie idee te geven, elk cd-rommetje is pak een beetje 2-3 weken meetwerk met een schip. €3500 per dag. Nou, mogen jullie een snelle inschatting maken voor hoeveel geld hier aan data staat. Nogmaals de vraag van, is dit hoe je het wil? Nou, wederom hangt er vanaf hoe vaak ga ik het gebruiken enzovoort enzovoort. Als je het in ieder geval op deze manier gaat doen, en ik kan me voorstellen met sonderingen dat je op dit moment zegt van nou, ik krijg gewoon gefjes binnen en die ga ik netjes wegzetten. Zorg er alsjeblieft voor, en liefst in het protocol aan je dataleverancier, aan je sondeerbedrijf, dat al die bestanden een naamgeving hebben waarmee je ze kunt terugvinden. Sla ze allemaal bij elkaar op, dus niet in een projectarchief hier en een projectarchief daar. Zorg dat je maar één formaat krijgt. Allemaal in GEF of allemaal in INBA, maakt me niet uit, maar allemaal hetzelfde, zoveel mogelijk.
En eigenlijk, en die staat hier niet bij, maar leg zo'n Excelletje aan, of doe dat op een iets intelligentere manier, waarin staat welk bestand je waar hebt gelaten. Wat zit daarin? Welke locatie? Kun je overigens ook prima GIS voor gebruiken om alleen die informatie mee vast te leggen. Want ik weet zeker, als je er nu 200 hebt en volgende week weer 30 en die week erop weer 30, dat je op een gegeven moment helemaal gek wordt van de bestandjes. Ik heb namelijk in deze organisatie gewerkt. En dit was een hele grote kluis. En elke keer als we zo'n CD-rommetje nodig hadden, dan gingen we eerst in de klappen zoeken. Dan wisten we in ieder geval welk nummertje we naar moesten zoeken. En dan waren we nog een kwartier aan het grasduinen in die hele grote stapel CD-roms. Het werkt wel, hè? Maar goed. Herbert-Jan, je hebt een aantal keren sondering en boringen genoemd. Ja. Belangrijk is om ook de labgegevens ook induidelijk op te slaan. En gebruik daar alsjeblieft de Stowe database voor. Vooralsnog is dat een format wat... Dankjewel. Die had ik niet opgenomen inderdaad, maar... iedereen hem meegekregen? Het is een draak van een bestand met 350 kolommen. Maar... Dat zou lastig. Data naar het WBI zelf. Nou, sluit ik eigenlijk aan op de opmerkingen van Kindsen. Veel handinvoer, eigen invoerformaten. Dus het enige wat ik hier kan doen is tegen jullie zeggen, lees alsjeblieft de handleiding van de desbetreffende tool die je nodig hebt. Dat betekent voor de gissers ga je warm lopen. Check met de mensen uit de inhoud welke dingen ze als eerste nodig gaan hebben. En zorg ervoor dat je snapt hoe dat van A naar B moet. Dat gaat hoofdpijn geven. Ik weet het, mappings tussen datasets is ongeveer het meest complexe wat er is, want dan moet je begrijpen aan beide kanten wat er staat en wat er bedoeld wordt. En dat is gewoon wat trial and error en daar heb je mensen van de business voor nodig die je helpen te vertalen. Is dit hetzelfde? Mag ik dit aan elkaar koppelen? En ja, het lijkt allemaal op elkaar, maar lijkt op is niet altijd hetzelfde als is gelijk aan. Over sondering, maar we krijgen niet alleen sondering. Nee, dat weet ik. Daar komt nog meer. Ik weet het. Dus de 200 sondering, dat is een klein onderdeeltje van laboratoriumgegevens. Noem maar iets. Nee, ik weet het. BIM of wat dan ook. En dan moet iedereen die wil zijn elke ding trekken. Dus. Maar het goede nieuws is dat alles wat ik je tot op heden verteld heb, niet alleen voor sonderingen opgaat, maar voor elke daad. Ik gebruik de sondering alleen maar als voorbeeld, omdat dat soms helderder maakt wat je doet. Maar het geldt voor alles. Even metingen, kom ik 1 of 2 dia's op verder. Die stekkers, om vanuit DAMO of een database naar die formaten te komen. Ik weet dat er waterschappen zijn die daar soms al verder mee zijn en sommige wat minder ver. Volgende week hebben jullie volgens mij nog een dag. Dan weet ik dat er iemand komt vertellen ook over wat praktijkervaringen en tooltjes die er zijn. We zijn bezig vanuit het waterschapshuis om een overzicht te creëren over welke tooling en welke best practices er zijn. Daar loopt een voorstel voor. En eigenlijk komt het er hierop neer. Wat we weten is dat er heel veel bronnen zullen zijn, wat je zegt, heel verschillende soorten metingen, die allemaal op de een of andere manier vertaald zullen moeten worden naar een output die je kunt gebruiken. Ja, het probleem is ook, je krijgt die data. Iedereen wil zijn eigen token bedienen, dat wordt soms lastig gekregen. Ja, we zullen echt met elkaar kennis moeten gaan uitwisselen en tooltjes en ik zal niet zeggen dat het ons overvallen heeft, maar de tijd die we nog hadden om dingen te organiseren was best beperkt. Maar weet dat deze acties in ieder geval lopen. Wat een belangrijke is daarbij is metingen. Daar lag een voorstel voor om ook een metingen voor keringen DAMO te construeren waarin labgegevens en dat soort zaken ook gestructureerd konden worden opgeslagen. Met een stukje import- en exportfunctionaliteit. We leren wel langzaam, zeg maar, dat je dus ook het er weer uit moet krijgen. Een stukje functionaliteit erop om die data te kunnen controleren. Dat klinkt allemaal hartstikke mooi, alleen het voorstel is op dit moment aangehouden door ons bestuur. En dat had te maken met het kostenplaatje. Tot op heden maken we namelijk databases. En databases maken is niet zo duur. Dat is een kwestie van een modelletje maken en dan door wat tooling heen, dan staat er een database. Pak een beetje een ton, heb je gewoon zo'n installatiescript, kun je op de knop drukken en dan staat hij er. Functionaliteit bouwen is kostbaar. Dan moet je namelijk maatwerk, dus dat werd duur. En op de een of andere manier, en ik ga jullie daar in zoverre op aanspreken, dat weet dat dit soort dingen gebeuren,
is bij de mensen die besluiten namen niet helder geworden om wat voor bedrag aan metingen en op welke manier het nu zou worden opgeslagen ging. En welke tooling daar dan bij kwam kijken. Je hebt het over die 200 sonderingen. Ik pak even die sonderingen weer en bekijken. Er was functionaliteit voorzien waarmee je ze op het scherm kon zetten. Nou, los van of dat wel of niet nodig is, het kost geld. En als we niet duidelijk maken dat datamanagement belangrijk is en wat we daarvoor nodig hebben en waarom we het nodig hebben en wat het oplevert. Hè. Eerlijk zijn, managers kunnen wel vertellen wat het kost. Dat is altijd het makkelijke deel. Maar je moet ze ook vertellen wat datamanagement oplevert. Nou, dat is hier onvoldoende gelukt, zowel door ons als aan jullie kant. Directeuren die boodschap niet ontvangen hadden en gezegd hebben, dit is een hoop geld, we zien niet wat we ervoor terugkrijgen, we zien niet waarom het zoveel moet kosten. En bovendien, het is veel meer als de vorige versies. Dus metingen, dat wacht nog even. Dat betekent ook dat metingen nog even niet in een gestructureerde database kunnen, althans niet vanuit iets wat wij leveren. Weet dat in ieder geval. Maar het proces loopt nog, we zijn bezig om dat nog een keer zeg maar voor het voetlicht te krijgen. Maar daarmee staat het er niet volgende maand. Dus voorlopig zul je daar toch nog een eigen oplossing, dan wel Firebase, dan wel iets anders voor moeten verzinnen. Goed, even terug bij het overkoepelende verhaal. Ik heb nog een paar minuten. Hoe gaan je dit organiseren? Ja, dat krijg je. Ik dacht eerst we. Ik denk maar we. Ja, wacht even. Ik niet. Ik hoef het niet te regelen. Jullie wel. Dus de vraag is, met al die kennis die jullie vandaag opdoen, die je volgende week opdoet, je zult ergens al die vakjes op elkaar moeten zetten. Welke data heb ik? Waar is die voor bedoeld? Waar komt die vandaan? Wat voor eisen moet ik stellen aan waar die vandaan komt? Hè? Wat geef ik mee aan een lab, een sondeerbedrijf, een ingenieursbureau, als ze data gaan inwinnen? Wat wil ik terug hebben? In welke vorm? Waar ga ik dat vastleggen? Wat is de meest effectieve methode? En hoe ga ik dat ontsluiten? En pas als je zover bent dat je ook de ontsluiting hebt geregeld, dan kun je in ieder geval je dataproces tot aan het WBI regelen. Nou, daarna zou het een soort van vanzelf moeten gaan. Moet je wel de handleidingen lezen en alle stappen volgen. Maar daarna is het redelijk georganiseerd. Maar die stappen daarvoor, hoe kom ik aan mijn data, welke data op welke manier, zelf doen. Niet alleen inhoud, hè. Dus als je eenmaal zegt van, we gaan ArcGIS gebruiken om, dat is leuk. Dat is heel leuk. Maar wie gaat dan ArcGIS gebruiken? En heeft hij daar wel tijd voor? Moet dat niet georganiseerd worden? Dus je moet ook ergens een stukje proces gaan mee organiseren. Data management is niet alleen maar welke gegevens, maar ook wie, wanneer enzovoort, op welke manier. En wat ik al zei, logboek. Zorg ervoor dat je voor die herleidbaarheid, dat je de juiste gegevens hebt. Maar alsjeblieft, kosten en baten. Je kunt alles automatiseren. Is nodig. Wanneer is het nodig? Maar gewoon beginnen. Even heel kort. Waterveiligheidsportaal. Om de keten af te ronden. Wat ik al zei, als je alle toeltjes goed volgt en alle stappen volgt en het logboek goed bijhoudt, dan zou dit een stap moeten zijn die vanzelf gaat. Nationale basisbestanden naar IAW, die gaan overigens wel via die ACO-standaard. Dus het is misschien wel interessant om in ieder geval voor die even goed te kijken naar hoe die standaard in elkaar zit. Maar dat hebben jullie allemaal als het goed is al een keer gedaan. Of in ieder geval de gisteren zijn daar waarschijnlijk allemaal een keer bij betrokken geweest. Er is een soort van standaard shapeformaat voor wat je moet vullen. Ja, deze. Ik heb geen antwoord, hè? Maar wat doe je nou zelf met de output van het WBI? Daar komt een bestandje uit. Er komen resultaten uit, die kun je uploaden. Ga je die zelf nog een keer vastleggen? Gebruik je het waterveiligheidsportaal als een soort van centrale database waar ze in zitten? Wat doe je met je schematisaties? Dat heb ik allemaal niet aangeraakt, maar je kunt je ook voorstellen dat het interessant is om in je datamanagement te bedenken van wat doe ik met die producten? En als ik het een ingenieursbureau laat doen, mijn schematisatie, wil ik die dan terugkrijgen van het ingenieursbureau? Wat ik al zei, die hele keten kun je allemaal van die kleine stapjes opdelen en op elk stapje kun je dezelfde principes loslaten. Als ik een ingenieursbureau opdracht zou geven om mijn toetsing te doen, dan zou ik mijn schematisaties gewoon terug willen hebben. Die hebben ze gemaakt, dat kost ze niks meer, want als het goed is, is dat een kwestie van gewoon op de knop export drukken of naar de juiste map gaan van het toeltje en ze eruit halen. Betekent ook dat als je twijfels hebt, dat je ze heel makkelijk aan een ander kunt geven.
Of als je over 4 jaar het nog een keer wil doen, of over 6 jaar of wanneer, en dat ingenieursbureau is op de fles, dat je in ieder geval die bestandjes nog hebt. Je hebt ervoor betaald, ik zou ze terug willen hebben. Nou, waterveiligheidsportaal gaat heel veel gegevens in en uit uiteindelijk. Maar er zitten veel meer processen aan vast. Hè. Er zit ook het HWBP-proces, jullie hadden het al eerder. Een stuk referentiegegevens, een stuk toetsgegevens. Wat ik al zei, ik ga hier niet op heel veel detail in. Maar het waterveiligheid is een soort van centraal ding om je presentatie, publicatie, met name naar anderen goed mee te kunnen vormgeven. Het is niet noodzakelijkerwijs een verlengstuk van je eigen datamanagement. Al een eindpunt daarvan. En dan nog iets over herleidbaarheid en kwaliteit. Nou, dat was al eerder genoemd. Herleidbaarheid, een stukje procesinformatie. Welke keuzes heb je op welk moment gemaakt? Een stukje documenteren. Datakwaliteit, nou, dan heb je die hele lijst, er is herleidbaarheid er eentje van. Maar ik denk de belangrijkste is kwaliteit van de bronnen en hoe je van je schematisatie en werkelijkheid, hoe die aan elkaar hangen, die representativiteit. En datakwaliteit is geen vervanger van het kunnen aanpassen van de data. Als het niet past, kun je er elke bewerking op loslaten om het passend te maken. Je hoort dan overigens wel weer in je logboek thuis in het kader van de herleidbaarheid. Maar het is geen substituut voor echte gegevens. En de ambitie. Als je dit nou allemaal goed inregelt en een goede informatiestrategie hebt en al die stapjes goed hebt geregeld, dan ben je een heel eind op weg met het datadeel van je zorgplicht. Denk ik. En volgens mij met mij de ILT, althans, ik heb ooit in dat werkgroepje gezeten die dat mooie lijstje heeft gemaakt waar al die eisen voor de zorgplicht in stonden. En daar zijn we toen wel van uitgegaan. Nou, ik ga er eigenlijk niks meer over zeggen. Je bent in controle als je dit regelt. Als je weet waar je data vandaan komt, onder welke condities, hoe je het opslaat, hoe je het weer uit kunt leveren. Je precies weet welk gegeven met welke kwaliteit is ingewonnen. Ook nog eens een keer proces herleidbaar hebt. Dan weet ik niet wat je nog meer zou moeten willen regelen op het gebied van datakwaliteit. Ik weet dat zorgplicht houdt daar niet op. Hè? Zorgplicht vraagt zich dan ook nog af van als je nou constateert dat de kering slecht wordt, ga je dan ook wat doen? En wat ga je dan doen? Maar goed, dit is het datadeel. Dus welk proces je erachter zet, andere cursus. Nou, ben ik toch nog 2 minuten over tijd. Ik geef ook elders les en geloof me, dit is voor mij een fantastische score.